Hallo allemaal, ik ben Lars Mudde. Dat weten jullie nog wel van de vorige video's. We hebben heel lang geen video's meer gemaakt omdat ik ziek was. Dus ja, daarom ga ik nu een kleine video voor jullie maken. Het is een goochelvideo. Ik heb hier namelijk een spel kaarten. En jullie mogen 1 kaart kiezen, maar dat doe ik nu even en ik mag hem niet zien. Kijk, jullie pakken bijvoorbeeld een kaart uit het spel, zo. Dat is hem. Ik mag hem niet zien, dus ik draai hem om. En dit is jullie kaart. En die kaart, die ga ik nu zo bovenop het spel leggen. Oké. Kijk, en dan ga ik de kaarten schudden. Zo. Oké. En dan maak ik mijn vinger even statisch. En dan doe ik zo. En als het goed is, is dit jullie kaart. Nu de uitleg. Nou, kijk, je hebt dan het spel kaarten. Je laat iemand de kaart kiezen. Dan zit nu de klaverboer. En dan, kijk, dan leg je die kaart zo bovenop het spel. Dus zo bovenop. Niet onderop of zo, want dan lukt het niet. En dan ga je schudden, maar dat doe je zo. Je pakt je met je middelvinger en je duim. Pak je de kaarten zo vast. En dan doe je de onderste 2 kaarten zo. En dan moet je dit weer zo doen. Erop leggen en dan weer zo. En dat heel snel. Dus dan ziet dat er zo uit. Ja? En dan zeg je, ik maak mijn vinger even statisch. Dan wrijf je over je nek. En dan doe je zo. Je legt je wijsvinger erop. En je duim doe je zo. En dan kan je de kaart gewoon zo omhoog drukken. En dan is dit de kaart. De boer-klaver. De klaverboer. En dat ziet er dan zo uit als je hem pakt. Voor jezelf. Zo. Nou. Vonden jullie dit nou een leuke video? Geef dan een like en abonneer op ons. Dan zie ik jullie gauw weer tot de volgende video. Doei!